she can't wait for what I can give. She knows what I am, but she won't believe me. Oh, okay, well, I call. Herman, nou, dit is toch net een jongen. Dan stoor je van de morgen op sabbatie iets Kept it at bay, yes, you kept your words. They're on your mouth, but it's not what I heard. If I follow the light that I deem right. Nou zit ze 40 jaar zit ze in het vak. Wat wie het voor juf? Een hele leven juf. Heel spontaan en leuk. En altijd met de gitaar. Dat stiert dus nog heel erg goed bij. Dat ze met de gitaar altijd veske zong. En ja, dat is echt geweldig. Ja, precies wist hoe het elk band in elkaar stekt. En die ook op hun eigen manier behandelen. Ja. Daar komt ze al. Daar komt ze al, jongen. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Prinses, jongen. Ja. Geweldig, toch? Ja. Nou, wat een verrassing, hè? Nou, gefeliciteerd, hè? Ja. Maar dit jubileum, 40 jaar, geweldig, hè? Shit. Ja. But I'm not Nou jou je al 40 jaar les op deze basisschool. Hoeveel ben hij jou wel net les, jong? Nou, dat hoor ik zo net te zeggen. Want dat ben een hele protte. De eerste klassen die ik hier, die zitten haast 40 ben je niet. Dus ja, dit wordt nou wat minder. De klassen worden wat lichter. Maar ja, nou ja, ik kan ze net hier uitrekken niet. En is het werk na 40 jaar nou nog altijd lekker leuk? Ja, sommige dingen wel. Maar er ben ik dingen bij. Ja, daar zeg je van, maat het nou zo. Maar ja, daar kun je net onderuit. Want dat wordt van heger honger wordt dat beslist. Ja, je kun je wel piepie, maar dat jouwt net zo vallen. Dat bepalen zij. En dat is wel jammer. Want na de tijd, als je in squallen binnen, dat is het mooiste. De binnen komen binnen en die hebben altijd praat. En er is net een dag gelijk en er mij van geniet zie. Dit is de maquette van het voormalige Boniface ziekenhuis. Dat is in 2004 in dat aanbrutsen. En ik heb er 20 jaar werken, tot 1990 zoiets, op de afdeling psychiatrie. En als project met de mensen hebben wij dus die maquette maken. Is het nou de eerste maquette? Nee. Daarvoor heb ik al heel soort maken. Dit is een van de velen. Nou, dit is de oranjevliering. Het hoort wat raar, maar het zei zo. Hier heb ik een maquette staan, dit is Prinsjesdag van papier. Ik zoek nog net weer op Nijdwaan worden, want het is een heel soort werk. Maar het is wel een mooi pronkstukje.
Was die gouden koets er eens bij, Helje? Mag ik het even proberen? Ja. Zo. En dan pak ik hem hier even eruit. Of draaien, hoe noem je dat? Nou. En dit binnen bankjes alweer. Zie je hier. Door de door even niepen. Dan kun je er even niet zien. Daar ben ik maar begonnen. Maar het is papier, dus je moet proberen met papier het zodanig in elkaar te zetten dat het krijgt echt lijkt het. Maar het stiet je met steen. Ja. Ja, dat is het punt ik bedoel, het ziet er heel mooi op een vliering en het is net koud. Dus het papier dat is onderhevig vervocht. Maar aan de andere kant denk ik, ja, het is toch wel leuk als er meer mensen van genieten kunnen. Want het is te mooi om in een container te gooien. En waar komt dat dan nou in één keer bij, dat het voort moet? Want het stiet je er al even. Ja, dat is zo. Nou lijst 10 heb ik dat wat. Dat ik denk van, o jee, ja, wat makkelijker mooi op een duur. Want dat houdt me wel bezig. En wat is dan die idee? Als hier in Friesland nou een Rijmuseum ontstiert, dan zou het er mooi bij passen. Maar was er bij stoppen? Ik heb momenteel geen inspiratie om naar mijn ketters te maken. En dit heb ik spontaan opgebouwd. Nou ja, het is eigenlijk een beetje je levenswerk.